Ik ben aan de beurt. 6, kijk. Nou. Hoppa, dat begint al goed. 1, een 2, begin. 3, 4, 5, 6. De moes. Dat is een goeie uitdaging. Ja, dat dacht ik. 4. 1, 2, 3, 4. Oh, ik kwam gelijk naar binnen, dat is niet Ja, goed dat- natuurlijk. Hè. 1, 2, 3, 4. Dat is lang geleden, zoals je echt Dat is gespeeld hebt. beter, dat is beter. Even kijken. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ik ga snel. Nog een keer 4. 1, 2, 3, 4. Ah, wacht maar eens. Zeg, Dirk, Ja. op de camping, hè. Dus ik heb ze natuurlijk iedereen tegen, hoor, of niet? Nou ja, het is lang geleden dat ik echt op een camping geweest ben. Maar het is altijd leuk om, als ze naar een camping gaan, moesten dukken komt, dat zou beginnen tegenkomen. Ja, zeker. En op een camping, daar vult ze dat gevoel al van samen, of niet? Een camping is inderdaad, als het tenminste goed vol zit, Ja. als het een gezellige camping is, ja, dan is het samengevuld door heel belangrijk. En ja, samen is ook in deze tijd heel belangrijk. Heel belangrijk. En de vastelavond, ik zeg altijd, de vastelavond zit in ons hart. Dat is niet tijd gebonden, dat viert ze het hele jaar. En dat vult ze gewoon. En dat samengevoel wat ze met vastelavond hebben, ze zo op de camping, of niet? Ja, ik moet nog eerlijk bekennen, ik kom niet zo heel duks op de camping. Dus in de jaren dat ik nu oud ben, of jong ben, is maar net wie ze bekieks. Ik denk dat het op 11 keer uitkomt dat ik op de camping geweest ben. Oké. Zeg, en jeugd is heel belangrijk, of niet? Jeugd is super belangrijk en daarom is het ook hartstikke schoon dat ik niet alleen gekomen ben vandaag naar de camping, maar samen met de jeugdgarde van de Niel. Ja, je hebt ze heel gebiedig. Daar komen we dadelijk op Ja. terug. Het schoonste wat het geeft. Want dit jaar zal het voornamelijk om de jeugd draaien, of niet? Dat is in elk geval de keuze die we bij de Niel gemaakt hebben. Ja. En dat is een bewuste keuze. We hebben ook gekeken wat kunnen we kwalitatief qua inhoud voor programma maken. Ja. En natuurlijk, ja, de kinderen en de jeugd, die hebben het al zo lang zo moeilijk. Absoluut. En daarom heeft de Niel ervoor gekozen met de bewuste keuze om de Stadsjeugdprins uit te roepen. Ja. Zondag 6 februari. Ja, En geweldig. met daarmee dus ook de verbinding op te zoeken richting de kinderen en de jeugd. En laten we ook eerlijk zijn, er mocht nu alweer steeds gaat meer voor die kinderen. en de jeugd. Ja. Dus ja, dat is een bewuste Ja, keuze. inderdaad. Want kinderen hoeven geen afstand meer te haaien. Gelukkig mogen ze sporten. En gelukkig mogen die vastelavond vieren. Want de cultuur moet behouden blijven, of niet? Precies, de cultuur moet behouden blijven. En dat is juist voor kinderen en jeugdigen belangrijk. Maar ik ben er Ja. ook van overtuigd dat juist door een stralend middelpunt te hebben vanuit de jeugd, Ja. dat ook weer samenbindt met de volwassenen en de eieren. Want ik ben zelf, mogen ik vader zijn, al 1,5 jaar. Kijk. Maar ook veel opa's en oma's. Als ze dan Ja. kijken naar de kinderen voordig, als die plezier hebben, ja, dan hebben ze zelf ook plezier. Dat is niks schoner als dat, inderdaad. Ik zeg altijd, als de kinderen vakantie hebben, hebben de elders ook vakantie. En zo is het met vastelavond ook. Als de kinderen goed schoon vastelavond hebben, hebben de elders dat ook. Precies. En daarom, ja, het programma. Normaal roepen we natuurlijk bij de nu al altijd begin januari de Stadsprins en de Stadsjeugdprins uit. Ja. Ja, de Stadsprins, dat komt er dit jaar niet. Die zit eventjes in de ijskast. Op een camping hebben ze ook een ijskast. Maar Ja, zeker. tot 2023. Maar we hebben een programma Bino rond vanaf 6 februari tot aan Aschoonsdag. Dus Kijk. vooral gericht op de jeugd, maar ook voor het kind. Daar wordt kind, ook voor volwassenen. Welke jeugd hebben ze bij hier? Ja, vandaag alleen de jeugdgarde. Dat Ja. klinkt alsof dat niet goed is, maar dat is hartstikke goed. Ja, absoluut. De kindergarde zal er ook bij zijn. Maar ja, in deze tijd gebeuren er wel eens wat dingetjes waardoor sommigen in quarantaine zitten. Ja. Dus ik ben er hartstikke groot op dat we vandaag de jeugdgarde bij ons hebben. De jeugdgarde. En ik hoorde altijd, zijn er 5 minder ook. Ja, ook Dus daar. ze zijn niet compleet. Ze hebben niet het hele jaar kunnen oefenen. Ook helemaal heel logisch, maar ze doen het geweldig. Ze zijn er prachtig goed. Hè? Nou, en wat belangrijk is, ze vinden natuurlijk ook volgende week allemaal een beetje spannend wat er dan gaat gebeuren. Want dat is niet zo wie we dat normaal doen in de Oranjerie, maar in Froxity, die grote bioscoop. Dus die dachten van, nou ja, als we een keer extra kunnen oefenen met dansen voor de camera, dan willen we dat graag doen. Ja, zeker. Zit je er klaar voor, meisjes? Ja, ik hoor ze niet. Zit je er klaar voor? Ja, zeg Nu hoor ik ze wel. Ja, nou, dan gaan we kijken naar de jeugdgarde van de Nul. Show me your love, show me your love.
Ja, super gedaan. Ik ga eens even naar die meisjes van dicht toe. Zeg, dames, wat geweldig heb je hier gedanst. Dat was niet verkeerd, of niet, Anne? Ja, nee. Daar mogen we best trots op zijn. Ja. Dus al lang met bij de garde van de Nuil? Ja, 9 jaar. Al 9 jaar, mensen, dat wilt gaat zeggen. En de meeste van u doet je al lang met. Ja? Geweldig doet je dat. En wem trainde? Fabiana en Femke. Kijk, ja. Spannend, hè, wat er dit jaar allemaal gaat gebeuren. Hè? Want ik heb gehoord, ja, hier krijgt toch wel een jeugdprins. Hè? En die is dadelijk bekend als dit uitgezonden gaat worden. Dus we zijn heel benieuwd, of niet? Ja, zeker. Ja, echt wel. Ieder jaar is dat toch weer een spanning. Hè? Wim werd onze voorganger. Wat vind je ervan? Ook heel leuk en ik ben blij dat er wel een jeugdprins komt. Ja, zeker. Dat werd heel erg leuk. Want dat betekent voor u dat je toch nog een hele schone vastelavond hebt, of niet? Ja. Nou, veel wensen natuurlijk. En hoe hoop ze nog het meeste op dit jaar? Dat we nog veel kunnen dansen en veel plezier hebben. Ja, zeker. Dat we nog veel kunnen dansen. Een applaus voor de meisjes. De jeugdgarde van de Nuil, dat heb je goed gedaan. Dank je wel. Dirk, heb ze mij verslagen? Ja, ik heb al 1 in het huisje. En ja, doe heb ze er wel 3 op. Maar ja, niet opgedronken, maar op het bord moet ik zeggen. Maar ja, ik heb er al 1 in het huisje, maar ja. Hij heeft me geslagen. Dat weet je wat dat betekent, hè? En dat betekent? Ja, dat is toen een rondje mocht schrijven. Oh, Proost. oh, dat past ook op de camping. Ja, dat is ook prima. Dat bedoel ik. Dank je wel.